Ik check veel meer in deze wereld aan en ik zei, zo zijn veel mensen wat er met wij omgaan, wat er betrieb zijn, wat er vielleicht al ganz verzerrt zijn. En dat is me schwoor. En dan denk ik veel meer aan, wo kan ik die mensen alle helpen? Wenn God mij beroepen heeft om de leven wieder drehen, dat jammert me over die mensen. En wo kan ik die alle helpen? En ik weet dat ik heb de leven Gottes in mij om deze mensen helpen. Maar er zijn zo veel en wat en veel zo vol op, maar wo kan ik dat? Wo kan ik daar wiederkomen? Wo kan ik deze mensen alle helpen? Die fehlt het alle aan de lijf Gottes. En ik en du hebben de lijf te wiederreden. Wo kan ik dat? Zoveel armen, zoveel honger. Ja, ik wil gerne in Winnipeg gaan en geven die alle een sandwich. Maar wo kan ik dat? Dus zoveel, wo kan ik dat? Eerstens, God heeft mij niemals beroepen om alleen de ganze wereld te ändern. God heeft mij beroepen om de wereld rond mij te ändern. Maar tweitens, wanneer ik de Evangeliumsbeker lezen doe, en zij wil Jezus schaffen het, dan moet eenmaal wat meer klaar wat dat is. In Lucas kapitel 7, vers 22, dan zegt Jezus te aan, Gott en sagt Johannes. Dit is een geschichte van waar Johannes weer in gevangenis gesmeten en wordt doodgemerkt. En dan wordt Johannes zijn geloven met eenmaal zwak. Dan schrijft hij jongen naar Jezus en vraagt hij Jezus, best du die weer komen zal, oder zelf nog zes hem leren? Dan zegt de antwoord dat hij zegt Jezus, dan zegt Jezus te aan, Gott sagt Johannes, wat je zijn en gehoord hebben, de blinde zijn, de lomme gonen, de lepra worden rein, de dove hieren, de dode stonden op, en de arme wordt dat evangelium gepredigt. Als ik dat lees, dan denkt niemand immer zo, nou ja, dat weet je ook zo. Jezus nam zijn ganze tijd. De 3 jaar wat we beschrijvingen hebben, van wat Jezus deed. Er zijn een paar Moll, wo hij een bergpredigt had, wo sehr veel mensen waren, oder auch mehr werden predigen, aber de ganze Evangeliumsbeker, Matthäus, Markus, Lukas en Johannes, zijn alle abgeschreven van de 3 jaar wat Jezus deed. En wat ik maar eenmaal zijn deed, hij nam ganz het meeste, een mensje op eenmaal. Eine steht, komt in de stad aan, en dan is de blinge Bartimaeus door, en schreeuwt verhaal, en de mensen zeggen, zie maar stil, du bist bloß een Prager, dat komt die niet. En Jezus draait zich aan, en heilt aan. En zo staat ving wie eenmaal naar het andere maal, en het andere maal komt, zijn dat een tjingeram. En die jongen die zijn, ja en die wieder zijn, Jezus is strak. Hij heeft niet tijd voor je. Jezus neemt die tjinger op zijn schoot, eind op eenmaal. En dat is een werkelijk beispiel, waar we de leven wieder rekenen kunnen. We kunnen ganz verzeilen, onder dat de weg van al die leven wat er fehlt in deze wereld. We zijn dat, en wanneer onze lijf was, de alle onze lijf was, de meer zijn we mensen, waar die treuren, waar die schwor hebben, waar die meest niet te leven hebben, waar die zich een andere slag doen, en er is zeer veel weiter op deze wereld. We hebben alle ervaren, oder einem is vielleicht de mama gestorven, oder een kind gestorven, oder so wat. En dat veel lijf. Die fehlt dat die de lijf Gottes sterk ans Menschen feilen können. Wenn dat is wie wirklich feilen, wer Gott is. Wann Menschen wat met Gottes lijf angeveld zijn, aan zijn. En de mensen, die fehlt dat. En, aber onze opkoop is een mens op eenmaal, dat Jezus deed. Met rein alle wegen, door deed hij een mens op eenmaal.
die Sellner, wat so heers, wat een boom abkruppen deed. Jezus nam zich tijd, hem naar dem gaan onkas eten, dat hij de lijf Gottes feilen kan. En wat passiert met das Mensch? Dat wird von Menschen bestehlen, armen en weetverhuurs en zo wat, te veel taxaufklachten, dan denkt dat in zijn voeten aan. Wordt hij een mens wat geven deed? Wordt hij een mens wat lijf doorrekenen deed? Wordt hij een van God zijn dingen? En dat is dat wegje dat wie dat zijn. Jezus deed zo en hij wird God. Hij is wirklich God, aber hij deed ein Mensch op einmal. Hij gleicht ans individual, alle so sehr, dat hij tijd hat für jedem einem. En dat is dat wegje denkt, dat wie ein Mensch op einmal doen. En wanneer ik ein Mensch een dag doe, en die ook nog ein Mensch een dag doet, en die ook nog, dan moet even dem wie die ganze Welt erreichen, met de lijf Gottes. Aber ein Mensch op einmal. Also vielmal dann, wenn ich diese Videos merke, dann checke ich immer, wie viele Menschen da neu gecheckt haben. Und some von den Videos sind über 2000, was neu gecheckt haben. Andere Videos, einmal sind mal 50 oder 30, was da neu gecheckt haben. Und dann kann ich leicht mutlos werden, wenn, naja, es sind mal 30 Menschen, was rechnen, was ich da. Aber Jesus deed ein Mensch op einmal. Also ich habe mich vergenommen, wenn ein Mensch das was hat, dass ich von diesen Dingen reden, dann will ich dabei bleiben. Wenn dann habe ich den ein Mensch gehalten. Dort ist es Jesus schaffen deed. Ein Mensch op einmal. Und dort ist es wie schaffen kann. Dort ist es wie Menschen das Beste erreichen können. Wenn ich stehe und rede für eine ganze Herde Menschen, wenn da einer Mann ist, wem das was gehalten hat, dann habe ich meine Arbeit getan. Und weil wir nicht mutlos worden, wenn da so viel ist. Jo, de Dollar wie der Leib eiven, de Dollar wie der Leib fordern, de Dollar wie den Leib krieg führen. Der Meier, wo wir sein, würde fehlt, Leib zu geben, und der Deiper was unser Leib. Aber weil wir an denken, dass Jesus deed, und wir wollen auch ein Mensch auf einmal, die Menschen alle individual, leben. Nicht bloß die ganze Menschheit leben, aber wenn mir von der was fehlt, ich sie betrieb, dann fehlt mir dort an den ein Mensch, was mir Mutter sprechen dat. Wenn ich schwor habe oder vielleicht im Geld oder wo, dann fehlt mir dort an den ein Mensch, was sagt, hey, ich sie du auch was, mir für mich. En ik zie Rutje komen en du was ook. Dan moet eenmaal hier mijn schoulderen op en zei, ja, hij heeft dat kunnen, ik kan dat ook. Dan heeft hij de lijf Gottes naar mij gereikt. Wel wie ze dat zijn te andere mensen, dat we tijd hebben voor die individueel, einer op eenmaal de lijf Gottes te reiken. Maar dat is, zoals dat schaffen dat is es, wie de lijf Gottes verweigereken kan. En dan willen we niet mutlos worden, willen we ons vrijen dat we zijn, dat er meer lijf fehlt, aber wel we nemen een Mensch op eenmaal, wel we van der een Mensch de lijf Gottes reden, wel we nur zijn, door nog streven en dat zeggen we dat we wensen een Mensch, wat we van der treffen, of dat bij de arbeid is, of dat bij de kerk is, of dat op een gas is, oder bij een stuur is, oder wo das ist. Vielleicht fällt dem eine Bleistoff weg und wir können Schwind nehmen und heben die ab vom Arm. Das sind kleine Dinge, aber das ist ein Ding, was wir den ein Mensch sein Tag kann besser machen. Weil wir daran denken, ein Haus abgemiert, was eine Teil auf einmal. En groot, we hebben in Winnipeg gebieden wat 30 en 40 Stock hoog zijn, die wordt eine Schraube auf einmal angeschrauben, ein Beatsmand auf einmal angehoben, ein Fenster auf einmal angesagt. Dann gibt das ein großes Gebiet, weil wir auch der Leib ein Mensch auf einmal das Jesus deed, der Leib wieder reden. Dann ist das gar kein großes Ding, wenn einer bloß an denkt an all die Dutzende und Millionen und Billionen Menschen, was das an der Leib Gottes fehlt.
merkt einem schwor, das ist so ein großes Ding, das kann einer nicht tun. Aber wenn einer das kann, der ein Mensch auf einmal, dort ist, was tat.